Zo, ligt in mijn hoofd, jongen. Oh, je moet wel blijven ademen. Ja. Wel blijven ademen. Ik ga echt in de middle of shit, joh. Hey man, leuk dat je kijkt. The Road to Sixpack. Ik ben helemaal naar de... ja. Omdat ik gewoon... ja, geen koolhydraten meer mag van Anthony. En daardoor ben ik slap. Maar hey, jullie slepen me er doorheen. En jullie kwamen ook met deze gast waarvan ik gewoon echt niet wist dat het een Nederlandse jongen was. Ik had wel een keer een motivatievideo van hem gezien. En ik dacht, hè? Brownie? Is dat een Nederlandse jongen? Nou ja, en zo rijd ik hier in Naaldwijk. En ben ik op zoek naar het huis van Stan. Zoals hij eigenlijk heet natuurlijk, Stan Brownie. De Calisthenics Wonderboy. En ik ben er. Dit is het. Ja. That's it. Hey man, leuk je te ontmoeten. Ja. Kijk, en dat kennen we. That's where the magic happens. Ja, precies. Ik denk dat mensen het heel gek vinden om jou Nederlands te horen praten. Oh, dat denk ik ook wel, maar ik vind het ook wel een keer leuk. Ja. Het is, het is een keer wat anders. Super tof hoor. Maar we gaan jou vandaag calisthenics leren. Ja, En ook de muscle-up. En je kent dus de muscle-up niet. ik ken helemaal niks. Wat is. Wat denk je dat is? Ja, iets met je spieren. Want muscle. Nee, gok. Wat voor oefening? Het is hier. Wat ga ik doen? Optrekken? Dus het is een optrekbeweging. Oké. Oké. En hoe ver? Nou, tot je muscles up zijn, hè, denk ik. Ja, dat is het wel. Dat is het wel. Dus je gaat zo. Oh ja. Jezus Christus. Ja. Maar dit was de ene waar in jouw, hoe heet het? In jouw transformatievideo was het echt van, nou dat kan ik nog niet. I'm trying to do my first muscle up. Yeah, that. I'm not able to do that yet, but I'm gonna do it. Someday. Nog niet en toen uiteindelijk wel. En nu is het een van mijn favoriete bewegingen. En het is wel, hij is leuk om te, het is een leuke progressie om. Maar jij denkt dat ik hem even in de middag kan? Met bands. Met bands? Met bands. Dat ziet er zo uit. Ik zal het even laten zien. Oh, gewoon een soort elastiekachtig iets. De grap is dat hij dacht dat ik mijn broek al aan had. Nou ja, kijk even voor de duidelijkheid. Dit is echt een spijkerbroek. En wat ik straks aantrek, Dat is een echt. dat is een jogging. Ja, precies. Dat is gewoon echt. Maar moet ik hier dan toch nu even aantrekken als we dit gaan proberen? Doe maar. Ja, hè? Gaan we doen. Oh god, we zijn gelijk begonnen. Ik ben hier echt 1 minuut binnen, joh. Ik heb wel gezien dat weight pull-ups heel goed gaan, toch? Ja, dat klopt. Dat is een goede voorbode voor dit? Ja, goede progressie. Je gebruikt dezelfde spieren, alleen explosieve oefeningen. Wat ik meer calisthenics is. Dus Ja, want wat is, om maar gelijk eventjes te beginnen, als je het gewoon aan mijn oma moet uitleggen. Wat is calisthenics? Calisthenics doe je eigenlijk alles met je lichaamsgewicht. Of zeg ik het verkeerd ook? Calisthenics of calisthenics? Nee, calisthenics. Je hebt heel veel mensen die zeggen, die hebben echt geen idee hoe je moet uitspreken, Nee? maar calisthenics is wel goed uitgesproken. Oké, ja. En defying gravity, dus echt. Dus zwaartekracht gebruiken voor je... Ja. Het is, en eigenlijk, ja, weet je, dat is ook wat waarom je er zo shredded van wordt. Waarom zo het bekend, en dat is waar je hem ook je calisthenics wilt proberen te Ja. staan bekend om de shreddedness. Het komt gewoon dat je gebruikt je hele lichaam en je bent altijd bezig. Gaan we ook doen deze vandaag, toast to the bar. Je gebruikt gewoon je hele lichaam voor stabiliteit. Je traint die kleine spiertjes, je bent altijd Alle spieren, want je hebt geen enkele houvast, of zeg je dat? Nee. Super goed dus eigenlijk. Ja, ik vind het heel vet en ik vond het een stuk vetter dan gewoon gewichten zeg maar op een gegeven moment. Maar ik gebruik het allebei wel. Maar hoe is het ineens in je leven gekomen dan? Een vriend van mij die ontdekte zeg maar, je hebt een hele kale bekende man, die heet Frank Medrano. Ja? En die deed allemaal gekke dingen op het internet en dat wilde hij nadoen. En ik ben hem toen gaan volgen. En hij deed dat? Hij deed dat. Bam, zo. Ik ben wel benieuwd hoe jij denkt dat de beweging gaat. Dus even 1 keer zonder proberen? Oké, is goed. Dus jij springt gewoon en dan doe je zo? Ik spring niet. Je houdt het gewoon weten. Ja, het is nu een beetje naar voren. Nou. Maar dit was het niet helemaal, of wel? Het is zeg maar heel slecht voor je schouders zit. Klink, ja. Dus tegelijkertijd eroverheen gaan. Maar je moet niet zo proberen op te trekken, want zo ga je er nooit overheen. Je moet echt een soort rondje maken. Je moet eigenlijk dat je iets weggooit en dat je het weer terugtrekt. Momentum. Even wat een stuk omhoog weggooien en weer pakken. Boom, ja.
En doe jij helemaal nooit dingen meer met... Nou, ik gebruik het met gewichten. Ik Ja. gebruik wel eens, zeg maar, weighted killers en dus weighted Ja. Dat vind ik wel echt, dat is zeker onderdeel van, dat is zeker onderdeel van mijn training. Maar, ja, je bedoelt echt zeg maar shoulder. Maar bankdruk, nee. Doe ik eigenlijk niet. Ik wil wel meer gaan deadliften en dat soort dingen. En daarom ben ik een beetje hier ook aan het transformen. Ja. Hier binnen, ik weet niet of ik die binnen nog... Nee, ja. Nou, dat is de bolzak. Ja, en de Maar ring. dit is ook wel een grappig ding. Dit is eigenlijk, ja, kan je hem omdraaien en dan is het... Oh, maar dit is heel goed, want ik heb eigenlijk zo'n soort ding nu thuis. Oh, lachen. Ja, heb ik gekregen. Gaaf. Maar ik weet nog niet zo goed wat ik ermee moet doen. Dus ik ga even goed opletten wat jij me vandaag allemaal gaat leren. Dan kan ik nog even die laatste week, want ik heb dus nog 1 week, thuis het een en ander proberen. Ja, lekker. Ik doe hier gewoon mijn dips op en pull-ups heel veel. En Ja. het mooie bij deze is dat je gewoon heel veel verschillende soorten variaties van de pull-up kan doen. Dus je Handig, kan heel joh. wijd, normaal, close, chin-up, V, kan van alles. Dus dat Maar is- dit is wel echt gewoon, is dit gewoon het hockey waar het allemaal begonnen is? Nou, hier hing echt toevallig vorige week nog een pull-up bar. Ja? Die we weg hebben gehaald, want die was toch niet, die Niet reed oké gevaarlijk. meer. Dus we gaan hing die een video naar beneden. Ja. Maar daar heb ik heel veel pull-ups op gedaan. Maar uren heb je hier dus gespendeerd. In het begin heb ik ook fouten gemaakt dat ik gewoon 3 uur achter elkaar aan het sporten was. Ja. Ik heb dat echt... Jij hebt gewoon op een gegeven moment, lijkt het wel een soort knop omgezet of zo in je leven. Ja, zo voelt het ook wel een beetje qua... Ik weet niet, het was toen een moment in het leven waarbij ik gewoon toen... Ja, niet alles ging even soepel eigenlijk. Nee. Was niet echt lekker in mijn vel en... ja, weet je, ik was toen ook al heel erg druk bezig op YouTube. En als je dan wat dikker bent en je bent gewoon bezig met totaal andere dingen dan fitness. Ja. Je krijgt toch wel iedere dag een comment Ja, daarover. ja, ja. En weet je moet inzien dat het zeg maar, ik was toen 14 jaar. Ja, dus dan komt het 15 echt jaar. fucking hard aan. En dan hè? komt het hard aan. Ja. En toch, ik weet niet, het was gewoon goede timing van mijn vriend denk ik die er toen heel erg geïnteresseerd in raakte. Ja. En ik met hem. En zo werd het de combinatie van nou ja, voor jezelf, je lichaam en video's. Ja, en het is redelijk succesvol. Ja, het is helemaal 100% je baan. Ik zit gewoon nog op school. Ja, natuurlijk ook. Ik doe, gewoon, ik doe nu 2 vakken nog wiskunde en natuurkunde. Die moet ik nog halen dit jaar, maar dat moet lukken. En dan daarna, ja, ik wil hier heel erg op focussen, maar ik ga waarschijnlijk wel nog studeren. Oh, je gaat hem wel studeren? Maar oké, we kijken even. Oké, het instappen, hij is echt wel een redelijke heavy band, dus instappen. Ik moet hier mijn voet op. Ja. Ik zou hem iets lager pakken. Even kijken hoe we dit gaan doen. Film even. Ja? Yes. Even 2 voeten erop gaan. Yes. En dan even de bar pakken. En eigenlijk nu kan je al een beetje gewoon alleen het swingen oefenen. Dus een beetje het momentum, dus even naar voren gaan. Ja, en dan als je naar voren gaat, dan gelijk een beetje zeg maar, duwen. Ja, ja. Ja? Ja. Gaat heen. Zeker. Ja, en het is dus wel gelijk dat je inderdaad merkt dat je gewoon, ja, je moet het zelf flikken. Nee, maar dat vind ik wel echt goed, omdat je toch als je zeg maar in apparaten hangt of zo, dan kan je altijd ergens wel aan steunen. Ik merkte nu al wel dat ik denk, oh, dat je dat zo nooit gebruikt of zo. Ja, je voelt andere spieren. Ja. Ik bedoel, ja, het voelt anders en dat helpt je. Voordat ik anders een kattenveld op het dak liggen hier. Oh, je gaat er liggen. Allemaal nieuw. Allemaal nieuw, ja. Allemaal nieuw. Wel heel leuk. Ja, nee, en dat is een beetje de training die je staat wel. Oké. Maar we gaan het binnen doen, of niet? Of we gaan We gaan het binnen doen. We gaan Ja. naar een gym hier in de buurt. Want, waar is Ten eigenlijk nog nooit geweest? Is maar goed. nee, ja, ze zeggen dat het hier slecht, nu zo meteen slecht weer gaat worden. Ja. Maar het valt gelukkig nog mee. Maar daar gaan we de echte training doen. Oké dan, gaan we. Oké, we gaan beginnen. Ik heb overigens zelf een watertje bij me hoor. Ik heb wat mooier. Jij hebt maar oog. Ja, dat is echt bij jou een soort trademark geworden. Ja hoor, oh echt waar. Ja, ja. Trouwens, ik heb er een met mijn handtekening van mezelf. Ja. Omdat dit een van de eerste was met ook een verkeerde pen van signeren eigenlijk. In Ja. Duitsland. Ik ben in Duitsland geweest om van die dingen te signeren. Een paar honderd.
En dit was de lelijkste. En ik dacht, ja, daar ga ik niet naar iemand sturen. Oké. Ja. Maar ik heb een hele mooie. Hey, dat is sympathiek. Dat is echt top. Maar hoeveel zit er ook 2 liter in? Of, Dit is 2,2 liter. 2,2 liter. Dus dan ga je wel je water innamen. En hoeveel drink jij op een dag? Ik denk dat ik er wel 2,5 per dag. Nee. Ja. En maar drink je alleen maar water dan? Ja, eigenlijk wel. Ja? Tot gisteren ben ik bijvoorbeeld naar een show geweest. En Ja. na de show neem ik wel eens Cola Zero of zo. Ja. Dat is wel wat ik neem om dan... Maar dat is dan wel uniek, ja. Nou ja, eten komen we zo ook op terug, vind ik interessant. Maar we gaan nu echt beginnen. We gaan de musselen proberen. Ja. Ik wil niet alleen proberen. We gaan hem doen. Ja! Kijk eens aan. Ja. Oké dan. En dan nog eentje. Oké dan. Nou, eerst een muscle-up gedaan hoor. Oh, gaat de bril. Heb je die mooi? Heb ik veel. Veel staat hij erop. Voel je het al een beetje? Ja, niet normaal. Dit is eigenlijk waarom ik begonnen ben met omega 3, dat slik jij ook. Ja? Om dat te slikken voor gewrichten. Eigenlijk als ik, toen voelde ik dat jaar voor het eerst in deze gym, dat ik toen echt helemaal los ging. De eerste keer dat ik hier was, maar toen had ik zoveel last van mijn gewricht, want kennis en ik zoveel, ja, die pressure daarop uitoefent. Dat is niet normaal, dat is vergeleken met normale fitness. Maar en visolie is dan goed? Dat heeft daarmee heel erg geholpen, ik heb er nou nummer los van. Gouden tip. En wat gebruik jij nog meer verder? Los van steroïden, anabolen en al die shit. Dat is natuurlijk ook wel even... nee, ik denk niet dat het überhaupt geloofwaardig over zou komen. Dat zegt vaak in dat die BCA's die je hebt. Ja? In het drankje? Die drankjes. Ja. En verder creatine, maar Ja. dat is vaak na de workout. En eigenlijk voor de rest niet iets speciaals. Ja, soms whey, maar ik ben nu redelijk verslaafd aan de bars eigenlijk. De protein bars versie. Die Ja. vind ik altijd wel lekker. Sowieso voor de rest met eten. Ik eet relatief strikt, maar ook weer niet heel strikt. Want ik heb eigenlijk een vriendin die heel erg van koken houdt. Ja. En die was vroeger echt van alles koken. Dus ook ongezonde dingen, dus ook cakes en alles. Ja. Dat is nu nog steeds zo. Oh. Maar ik heb er een beetje weten te helpen, een beetje richting in de gezonde richting duwen. En nou maken ze eigenlijk wel gezonde wafels in de ochtend bijvoorbeeld. Oké, ja. Of gezonde pannenkoeken of salades, hele lekkere salades. Salades vond ik nooit heel geweldig vroeger, maar er zijn echt hele lekkere salades uitgekomen. Echt heel En gewoon kip en al die shit. Dat eet ik ook, dat vind ik ook. Ja. Dat vind ik ook lekker bijvoorbeeld voor avondeten of zo, maar toch nog steeds. Ik eet wel met mijn ouders thuis. Dus Ja. bepalen je ouders toch wel echt wat, maar we eten relatief gezond na avond. Gaan we even een hele goede video opzetten. Oké. Dat is wat heel vaak, zie je wel eens bij Got Talent, dat soort dingen. Ja. Maar nee, het is wel een soort beheersing van je lichaam, dus je hebt wel echt, het is iets. Maar zou je dat nooit willen doen? Ja, het wordt gewoon een beetje Cirque du Soleil-achtig dan, maar je zou het fucking goed kunnen. Ja, ik kan wel een beetje dansen, maar Ja. moet je zien. Ja, dat vind ik leuk. Dat is wat ik vroeger heel veel deed. Ik deed vroeger met een vriend van mij, en aan het eind van de workout deden we eigenlijk een soort dansen. Ik heb het al heel lang niet gedaan dit. Maar dan deden we een soort, deden we die choreografie eigenlijk. Waarbij je dus tegelijkertijd een beetje die stappen van dansen doet. En dan, super vet. Ja, het is alleen een beetje een calisthenics ding geworden waarvan mensen denken van, nou hebben we nu wel gezien, denk ik. Zo. Ja, oké. Maar het is, weet je, we hadden een liedje volgens mij van Rihanna, zo'n... Ja. Everybody's watching her, and she's Ja, watching her. Ja. Ik weet niet of ik hem nou goed... Nee, maar dit zit toch ook in de transformatievideo? Dat zit in de transformatie. Ja, zeker. Ja. Maar dit is ook inderdaad gewoon puur evenwicht en dus ook gewoon heel erg Maar ik ben nu niet heel... Nee, je gaat het niet laten zien, dat is maar lang duidelijk. Maar ik doe wel eventjes de truc die ik met iedereen inmiddels doe. Even dit zoeken, kan je linker en rechterborst bewegen. Tering, waarom kan iedereen dat? Maar, kijk, ik sta echt voor de spiegel. En ik denk, oké, concentreer. Maar ja, ik vind het gewoon zo moeilijk. Ja, ik denk dat het echt
sowieso dit zeg maar, niet individueel, Maar maar... waar moet je aan denken om het ook maar, ik bedoel, het komt ook geen millimeter in beweging mee, omdat ik gewoon niet weet hoe ik het moet Ik denk dat dat echt gewoon met ervaring komt. Dus als jij gewoon heel vaak, ik weet niet, nu ben je echt serieus 3 maanden bed vanaf zoiets. Ja. En dan, ja, ik denk als je bijvoorbeeld over een jaar kijkt dat je denkt van, oh... Dat ik ineens wel die mind muscle... Ik zeg niet dat... Iedereen kan het ineens. De cameraman zit hier ook in met zijn borst. Wij zitten op het puntje van onze stoel. Gaat omhoog. En dan is alles beslissend. Nu de afsprong. De afsprong. Dubbel salto. De Flying Dutchman. En hij staat. Ik sta. Het is ongekend. Ik ga helemaal uit het dak. Wat zijn jouw goals nu nog? Heb jij nog... Oh ja, je hebt wat soms wat moeilijker is, als je wat langer bent of als je wat zwaarder bent, dan is de planche. Dat is een hele moeilijke oefening, die kan ik eigenlijk niet laten nu. Dus eigenlijk, dit is een van de progressies. Ja? Oh, ja. En dan moet je daar naartoe bouwen. En dat je gewoon dan bam helemaal gestrekt bent. Ja, ik snap hem. Godsamme, hè? Ik kan dat niet. Nee, maar nog niet, hè? Nog niet. En dan, ja, dat is waar je naartoe bouwt. Dat is echt mijn goal, om daar een heel stuk beter te worden dit jaar. En het is ook wel, dat is wel calisthenics en nog steeds wel heel blessuregevoelig. En ik heb, toen ik dat heel erg intensief aan het trainen was, heb ik een schouderblessure opgelopen. Oh. En toen heb ik daar nooit meer echt iets mee gedaan. Maar nu ga je het weer oppakken. En als we wat langer kijken, wat wil je laten worden als je groot bent? Ja. Ja, toch wel iets doen met content. Gewoon een soort... Ja. Maar heeft dat dan wel nog hiermee te maken? Of is dat gewoon, want jij bent ook gewoon creatief genoeg en entertainment genoeg om misschien het te skippen? Ja, iets heel anders bijvoorbeeld te doen. Ja. Misschien, maar ik denk wel dat het ermee te maken heeft. Het gaat wel die kant op en ik vind het toch wel echt heel interessant. En ook wel echt om met mensen het motiveren of het vertellen van mensen. Of, dat vind ik wel echt heel misschien lesgeven ook in zoals je mij nu doet, want dat gaat je goed af. Ja? Nee, ja. Daar ben ik blij op. Nee, ja, dat soort dingen. Ik weet het eigenlijk niet. Ik kijk wat er gebeurt. Maar ik vind het tot nu toe wel echt, dit vind ik heel leuk. Ja. Gaan we proberen. De L, hè? De L zit. We beginnen met de eerste variatie, dus echt gewoon die knietjes van de grond. Ja, maar... Je hebt geen idee hoe het gaat voelen, zeker? Ik heb geen idee hoe het kan. Dus ik til mezelf in de lucht. En dan knieën. En dan je knieën in. Ja. Oh, allebei zo. En dan... Evenwicht. Hij is van de grond. Hey! Hij doet het. Nou. Hij had hem. Oh. Oké dan. Nou, het was niet echt de L, maar ik ben wel de lul. Heb je ook niet zoiets van, ik had eigenlijk nog iets willen uitstellen, deze challenge? Dat je dacht, de zomer misschien? Nou ja, dat is grappig dat je het zegt. Kijk, ik heb dit gewoon voorgenomen. Zonder inderdaad een beetje na te denken eigenlijk. Je zag de documentaire van Peter Harder en je dacht... dat wil ik ook. Ik wil die challenge ook aangaan. Nee, maar echt. Maar dat was dan zeg maar... ik zag hem. Ja, ik zag hem en dat heb je inderdaad goed gezien. En toen dacht ik van, hé, als je maar wil, dan kan het. Nou ja, daar ben jij natuurlijk ook een lichtend voorbeeld van. Met dingen waarvan je op een gegeven moment zelf dacht, hé, als je maar wil. Ja, maar je bent dus ook in de kerst ook bezig geweest. Ja. Dat is wel... Jij hebt echt gewoon eventjes de pijnlijke plekken. De kerst... Dat is niet fijn geweest, denk ik. Nee, ik zat toevallig gisteren gewoon een foldertje en ik heb dat gewoon een beetje geskipt. Maar dat was gewoon een oud foldertje wat ik thuis was wat door te lezen met gewoon vuurwerken dingen erin. En toen kwamen er oliebollen voorbij en toen dacht ik heb gewoon dit jaar gewoon geen enkele oliebol genomen. Dat mis je, dat vind je wel zonde. Nou, dat ga ik straks toch wel doen. Niet dat ik gewoon halverwege het jaar. Nou ja, niet dat ik onwijs. Ik ga echt niet de ongezonde shit. Tenminste, daar heb ik helemaal niet echt behoefte aan hoor. Maar ik zag wel die oliebollen en ik dacht wel, oh lekker joh. Ja, we gaan handstand doen dus. Handstand tegen de muur, dat is onze eerste stap. Oké. Gaat dat lukken? Dat gaat lukken. Oké. Dan mag ik wel een beetje mijn benen zwiepen. Ja, zeker. Maar niet te hard. Ik zou niet te hard tegen de muur gaan. Het is gewoon rustig, heel rustig. Je moet eigenlijk, kijk maar heel rustig omhoog, heel rustig. Kijk maar hoe ver je komt. Ja, en je ziet nu... Echt licht in je hand van. Zeker nu als je zo weinig calorieën eet en het is... Vlekken, niet normaal. Oké, nog even één keer het goede voorbeeld. En dan wil ik even zien, want jij gaat dus gewoon zonder die muur op een gegeven moment staan. Of jij kan het al zonder muur, jij kan het hier al. Oh ja. Ja?
Oh jongen, dat is toch vet. Handstand zonder muur. Oh shit. Dat is toch top. Oh ja, gaat. Oh ja. Even stoer doen. Wauw. Hij staat alleen. Oké, ik ga het 1 keer, ik ga 5 tellen ga ik staan. 5 tellen, gaat het lukken? Ja. Voelt het al beter? Ja. Ja, je moet het niet voor je hoofd, hè? Gaat het goed? Ja, het gaat goed. Wat drinken? Ja, water hè. Water? Ja? Wil je mij vergiftigen of zo? Echt goed gedaan. Ik ben echt eigenlijk heel blij verrast. Oké, nou dat doet me deugd. Prachtige- Ik reed hier nog naartoe met ik dacht, oh waarom nu? Want ik voel me gewoon niet zo sterk ook nog als normaal. inderdaad. Heel weinig calorieën. Maar goed, misschien moeten we het gewoon een keer doen, nou ja, in een later stadium als ik weer gewoon een beetje normaal ben. We gaan de video afsluiten. Ja, we gaan de video afsluiten, je hebt helemaal gelijk. Abonneren kan je leren, doe het belletje, want dan weet je misschien toch, ja, en wanneer er weer een nieuwe video aankomt. We zijn bezig met de laatste week jongens. Let's go! Blijven ademen. Precies. Ga je hem 5 seconden beet houden? Ja. Zo. Yes! Oh, dat was ook de beste tot nu toe. Mooi, hè? Dat was de beste tot nu toe. En nu iets afzetten. Iets afzetten. Hij voelt hem. Ja! Oké, bedankt voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat je het leuk vond. Doe de duimpjes omhoog of omlaag in mijn geval. Maar dat is omhoog dus. Maar dat komt dus de boven. Bye bye.